Hallo, welkom bij onze vlog. Vandaag gaan we een dagje naar Zwolle. Hey, kijk, een mooie fontein. Laten we erheen lopen. Och, het water. Oh, het is nat. Moet je kijken. Goh, wat een originele naam. Er staan ook hele mooie gebouwen in Zwolle, zoals deze. Ik kan er bijna aanraken. Kanonnen, wat een groot ding. Mijn hand past er ook in. Ha, dat rijmt. Volgens mij is het kasteel open. Wat een grote discobol. Of is het de kerstbal? Hier zijn we dus. De Sassenpoort. En een vet duidelijke plattegrond. Hier in Zwolle zijn ze al vroeg met de Sinterklaasversiering. Kijk, hier zit hij met zijn staf in zijn handen. Is dat niet grappig? Kijk, Bram had een mooie muts gevonden. Maar hij was wel een beetje duur. Oh, kijk, een kat. Och, wat een lief poesje. Oh nee, hij was gewoon van Lego. Dit is de perfecte timing voor een unieke grap. Armin van Buren gaat stoppen met zijn carrière. Hij gaat zijn DJ-set verkopen. Dames en heren, de cadeauwinkel van Enzo Knol. En daarnaast de bijbroeders. Alleen er was geen honing. En dit is de muziekbar van Jack van Gelder. Vet goede muziek. Jeroen Pauw is ook gestopt met zijn televisiecarrière. Hij heeft nu een klerenwinkel. Och, wat een lieve diertjes. Alleen een beetje jammer dat ze nep waren. Ik kreeg haast geen adem door deze steeg. Veel mensen vonden dit draaiorgel heel erg interessant. En wij vonden het ook wel heel erg leuk om naar te luisteren. Haha, is dit nou een koe of is dit nou een paard? Ik weet het niet. Weten jullie het? Hier zou ik een hele geinige grap bij kunnen verzinnen. Oh kijk, een bordje. De oude vismarkt. Maar waar zou de nieuwe vismarkt dan zijn? Ik kan hem niet vinden. Zien jullie hem toevallig? Waar is die toch? Wat een mooie versiering op deze scooter. Even aanraken. Ach, dat kietelt. Oh kijk, de nieuwe markt. Maar waar zijn de vissen dan? Wat een raadsel. Oh, toen ging Bram op een smurf staan. Toen hadden we ook nog iets gekocht bij de computerzaak. Het is, huh? Kijk, wat een raar land. De wezenlanden. Je hebt twee plaatsen en de rest zijn andere richtingen. U bevindt zich hier. Wat zijn ze altijd zo slim bij die bordjes. Ze hebben het bijna altijd goed. En toen liepen we weer naar huis. Ik vond het een hele leuke dag in Zwolle. Ik vind het echt een hele leuke stad. Je hebt er vooral hele leuke mensen en hele leuke dingen. Je hebt er zelfs een lintje zodat mensen niet in het water kunnen vallen. Dat vind ik wel heel erg lief van ze. Want het zou zomaar kunnen zijn als ze erin vallen. Dat moeten we niet hebben natuurlijk. Er zijn ook hele leuke bezienswaardigheden dus. Ik zeg vooral naar Zwolle gaan. Hele leuke stad. En ik zie jullie weer de volgende keer. Doei!